Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met een brand in Rifford Village. Die heeft vanochtend gewoed, tot veel commotie geleid, want de brand was ver in de omtrek te zien. Uit de eerste onderzoeken blijkt dat er brand is ontstaan in het restaurant van Ceviche. En dat is daarna overgeslagen op andere restaurants en in andere gebouwen. Zoals bekend, Rifford Village bestaat uit veel houten panden. Dus de brand ging snel van het ene pand naar het andere pand. Maar de politie heeft laten weten dat de brandweer snel aanwezig was. Er waren 3 verschillende wagens. En daarmee kon worden voorkomen dat heel Rifford Village is afgebrand. Maar het heeft in ieder geval wel flink veel schade opgelopen. Nou, de hele ochtend is Rifford Village dicht. Dan wordt er gekeken wat de oorzaak precies is. En of alles weer veilig is voor welke panden alles weer veilig is om voor te zetten. Maar het is in ieder geval wel een grote klap voor de toeristische trekpleister die Rifford Village is. Aardbeving gevoeld in Bandabau. Dat was gisteravond. Verschillende mensen in Bandabau voelden een aardbeving. Het heeft te maken met een aardbeving die zo'n 54 kilometer ten westen van Curaçao in het water haar epicentrum had. En de schaal van Richter van de aardbeving is 3,5. Dus dat was voelbaar op Curaçao, maar er is gelukkig geen schade gemeld. Aardbevingen komen zoals bekend niet vaak voor op Curaçao, maar de laatste was eerder dit jaar op 25 mei. Toen werd er ook een beving gevoeld. Het epicentrum lag toen 46 kilometer ten zuiden van het eiland. Toen ging het om een aardbeving met een kracht op de schaal van Richter van 3,6. De aardbeving van gisteravond was trouwens om 19:39. Politie zegt, wees alert. En dat heeft te maken met de berichten op sociale media van de afgelopen dagen. Er zou een kleine witte auto rondrijden op Curaçao langs opvangcentra voor kinderen. In de auto 2 mannen en een vrouw en die zouden onder dwang proberen kinderen in de auto te krijgen. Nou, er zijn geen aangiftes gedaan, maar de politie zegt wel dat mensen alert moeten zijn. Let op je kinderen als ouder, voogd, familielid om te zorgen dat er niks vervelends gaat gebeuren. Daarbij kwam ook nog bericht op sociale media dat er in Zambiel meerdere keren een geval was dat een dame probeerde andere kinderen, dus niet haar kinderen, mee te nemen. Nou, het zijn allemaal hele vervelende verhalen. De politie zegt geen paniek, maar let gewoon extra goed op. Veel muggen door stilstaand water. Gisteren is in de omgeving van Extra bij Piscadera en Charo en Mundo Nobo is er gespoten tegen muggen. Dus er sprake van een enorme muggenoverlast. En de Extra meldt vandaag dat bij de bouwwerkzaamheden aan het water, er is een deel van het water afgesloten. Dat water is niet meer zout, dat is zoet geworden. En dat is een enorme broeiplaats voor muggen geworden. Daar wordt extra op gelet. Gisteren tussen 5 uur 's middags en 8 uur 's avonds werd gesproeid. En behalve het sproeien werd ook gebruik van een speciaal organisch product dat in het water wordt verspreid om larven te elimineren. De situatie wordt verder in de gaten gehouden. Ook volgend jaar gebruik van EFO-toets, dat heeft de minister van Onderwijs, Citré van Heidoren, bekendgemaakt. Zoals bekend heeft Curaçao al lange tijd gemaakt het gebruik van de EFO-toets. Dat is een toets die elk jaar in groep 8 wordt afgenomen om het niveau voor vervolgonderwijs voor de leerling te bepalen. Er zijn plannen om dat te wijzigen, maar dit schooljaar gaat het gewoon door, al dus van Heidoren. Niet alle scholen zijn klaar voor een nieuw systeem. Vandaag keert L'Harmonie Cecilia terug in de Staten. Dat heeft Gwendol Mercelina opnieuw bekendgemaakt. Dat is de parlementariër voor de PNP. En hij is heel blij dat de leider van de partij, Roetnielde L'Harmonie Cecilia, ook weer in het parlement komt. Elvin Gerard heeft een stapje terug gedaan. En L'Harmonie Cecilia is, zoals bekend, sinds augustus geen minister meer. Toen de PNP uit de coalitie trok. Maar Mercelina zegt dat het goed is dat de leider van de Groene Partij nu ook zichtbaar voor de mensen strijdt in het parlement. En dan was er opnieuw stroomuitval in Pariba, weer op donderdag. Dat is niet de eerste keer dat er op donderdag stroom uitvalt, zo zeggen de mensen in Pariba, die gelaten hebben gereageerd dat meer dan een uur de stroom was uitgevallen. En dat zou te maken hebben gehad met problemen bij een transformator. Daar is de afgelopen tijd al veel aan gewerkt. Er zijn weinig details gegeven door Aqualectra.
En na verloop van tijd kwam de stroom weer terug. We gaan over naar een break en we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Saba, want Nederland heeft een aanwijzing opgelegd aan de enige school op Saba, de Sacred Heart School op Saba. Daar heeft de staatssecretaris Mariella Paul een dwingende aanwijzing op opgelegd. Volgens Den Haag moet de directie meer doen om orde op zaken te stellen. Zo gaat het om het herstellen van de kwaliteit van het onderwijs en een aanpak van financieel wanbeleid. De staatssecretaris wil dat de pas aangetreden bestuurders meer doen en sneller optreden. Zo is er een plan gepresenteerd dat er binnen enkele weken duidelijkheid moet komen wat het nieuwe bestuur gaat doen. En binnen 4 maanden moeten 3 nieuwe bestuursleiders zijn benoemd. Ambtenaren van het Nederlandse ministerie van Onderwijs hebben deze aanwijzing overhandigd aan de betrokkenen op Saba. En daar moet dus nu gewerkt worden aan de verbetering van de situatie op de school. Een alternatief is dat de school gesloten wordt, maar dat is in dit geval natuurlijk heel erg, omdat er verder geen onderwijsinstellingen op dat niveau zijn op Saba. Veel scooters gestolen op Bonaire. Er is zelfs sprake van een plaag. Bonaire in de greep van scooterdiefstal, zo staat in Bonaireano. En dat heeft te maken met een flinke toename van het aantal diefstallen van scooters. De officier van justitie heeft dat ook gegeven en de politie heeft dat bevestigd. Het is alleen niet precies duidelijk om hoeveel diefstallen het gaat. De officier van justitie is Tisha Keller. Er worden tips gegeven om de scooter niet ergens afgelegen te stallen, om het goed vast te maken, liefst met een beugelslot, om op die manier te voorkomen dat scooters verder worden gestolen op het eiland. En dan gaan we tot slot nog over naar Colombia, want daar wordt vandaag het slotakkoord getekend voor de COP16. Dat is de internationale milieutop die daar de afgelopen jaren gehouden is. En volgens betrokkenen is dat een spannende aangelegenheid, want het gesteggel tussen rijke en ontwikkelingslanden heeft mogelijk gevolgen voor het akkoord. De top begon met heel veel enthousiasme op 21 oktober, maar of er daadwerkelijk een akkoord gaat komen is nog maar de vraag. Er zijn 196 landen bij betrokken. Het gaat ook om de financiering om de doelen te halen voor een milieuaanpak op de wereld. En het wereldwijde biodiversiteitskader stelde voor om $200 miljard beschikbaar te stellen voor de bescherming van de biodiversiteit tot 2030. En daarbij moet jaarlijks $20 miljard van rijke naar arme landen gaan. Maar of dat daadwerkelijk in een akkoord terechtkomt, dat is nog maar zeer de vraag. We houden u daarvan op de hoogte, net zoals we u op de hoogte houden van al het nieuws hier in de omgeving. En dat doen we graag de volgende keer weer. Tot dan, het allerbeste. Tot ziens.